vrijdagavond 26 oktober is het vanaf 8 uur genieten van Heroes of Rock. De Grote Markt komt tot leven met tributebands van Status Quo, Metallica en AC/DC. Een grote passie voor U2. Daarmee brengt Like U2 een tribute aan hun 4 helden uit Dublin. Like U2 wordt gevormd door Leon Claessens, Gerren Emiel Joosten en Hans Reinders. De band heeft al op diverse podia gestaan, is karakteristiek, enthousiast en behoort tot de beste U2 tribute coverbands van Europa. Kippenvel hoort erbij. Zaterdag 20 oktober vanaf 8 uur de unieke show Like U2 in zaal 7 van Hotel Asteria. De Grammy Award winnaar Fernando Otero komt met zijn landgenoot meesterbandionist Victor Belena naar de Schouwburg. De muziekvoorstelling Buenos Aires Now draait rond de muziek van hun beider thuisstad Buenos Aires en ademt de sfeer uit van tango, kamermuziek, improvisatie en hedendaagse klassieke muziek. Vanuit zijn standplaats New York werkt Fernando Otero onder andere samen met het Kronos Kwartet en grootheden als Quincy Jones, Eddie Gomez en Paquito da Rivera. 25 oktober om 8 uur zijn Fernando en Victor te bewonderen in de Schouwburg. Dit jaar zal het Oktoberfest plaatsvinden op de Grote Markt in het centrum van Venray. Diverse artiesten, und aber natürlich Duitsstalige muziek, zullen te horen zijn. Het Oktoberfest is voor iedereen toegankelijk, met of zonder lederhozen of dirndl. Zaterdag 27 en zondag 28 oktober is iedereen van harte welkom om te komen genieten van gezelligheid en een goed gevulde pul. Overal waar de Amerikaanse zangsensatie Naturally 7 verschijnt, worden harten veroverd. Ze bootsen met hun stem tal van muziekinstrumenten na en klinken hiermee als een fantastische band. De groep heeft inmiddels voor miljoenen mensen opgetreden en ze kregen wereldwijd staande ovaties en stonden als special guest in het voorprogramma van Michael Bublé. Na eerdere succesvolle Nederlandse tournees komen ze weer terug naar de Schouwburg. De liefste clown ter wereld, Boomba, komt met al zijn vriendjes terug naar de Schouwburg. Op de verjaardag van de tweeling Lars en Lies worden ze verrast met een magisch wonderboek. Als ze dit boek openmaken, stappen ze de wonderbaarlijke Boomba-wereld in en leren ze al zijn beste vrienden kennen. Dankzij het aangepaste licht- en geluidsniveau is deze voorstelling geschikt voor de allerkleinste.